beetje verdikking in de prijs. Derde prijs. Nummer 2 met 85 punten. Dat was de laatste, voorlaatste spreker. Dat is gebeurd. Nummer 2. Dankjewel. En ja, nu komt de glorie van de Veenendaal nu. Nummer 1. 87 punten. Frans Hazenleger. En die wegen eigenlijk naar zijn vrouw, want ik kreeg geen toestemming om vandaag te kozen. Oh. Wij kunnen het hier vliegen. Georganiseerd, Frans. Categorie 3. Hij heeft een los. Oh, hartstikke goed zitten. Kijk er ons aan. Zit er in zijn Categorie 3.